Wie heeft een eerste vraag paraat? Dan loop ik even naar u toe. Deze meneer hier, het oranje. Ja, dit is een masterclass en dan is er een meester en er zijn er gezellen. En als nou zo'n gezel een heel ander idee heeft van hoe je zo'n muziekstuk moet interpreteren en uitvoeren. Ja, hoe gaat dan de interactie? Wat gebeurt er dan? Worden jullie boos op elkaar? Of, nou, dat gaan we meemaken. Ja. Meestal is het meteen korte metten. Nee, ik vind het eigenlijk een ontzettende uitdaging om erachter te komen van wat probeert iemand te doen. En ben ik het dan daarmee eens? Het mooie van klassieke muziek, of van heel veel muziek, is dat je toch op heel veel verschillende manieren naar stukken en teksten, als zanger heb je met tekst te maken, kunt kijken. Dus lukt het diegene zo goed als hij of zij wil om voor het voetlicht te brengen wat zijn of haar visie is? En wat kan ik doen om daarbij te helpen? En als het iets is waarvan ik denk, oh, dit is echt veel te langzaam, veel te snel, of weet ik, dan stuur ik wel. Nou, dan zullen we wel zien wat ik doe. Maar dat in principe is gewoon proberen te helpen van wat zoekt iemand zelf? Daar ben ik hier. Daarvoor ben ik hier. Oké, bedankt. Leuke vraag, dank u wel. Volgende vraag. Thomas, hoe ga je om met blokkades en hoe hou je dat in je leven in balans als zanger, musicus? Ja, ik denk dat het voor bijna iedereen is het altijd wel een vraag van hoe hou ik blokkades en mezelf in balans in mijn leven. En ik prijs me heel gelukkig dat ik in de muziek mag en kan werken. Want muziek is iets wat me daar vanaf dat ik klein was eigenlijk bij hielp. Dat op het moment dat ik erg opgewonden of ergens echt mee zat, dan ging ik aan de piano zitten. En het feit dat je denkt, deze noot komt na deze noot, deze harmonie is zo. Dat is iets wat me zo terug kon brengen naar iets van basis en ook zo bij een blokkade weg kan halen. Dus eigenlijk is de muziek is voor mij wel ook... en soms gewoon de grote druk natuurlijk, waardoor je in je leven van alles moet. Maar ook het grote rustpunt waardoor je er weer mee om kunt gaan. En hoe ga je daar dan mee om als die blokkades... Kan je voorbeelden geven van blokkades die je hebt meegemaakt? Een psychologische sessie hier. Ja. Soms ben je gewoon moe. Dus concerten, veel repetities, veel reizen. En dan kom je ergens aan. En ik heb wel het geluk dat ik af en toe zing en af en toe piano speel. En als ik moe ben van het zingen en ik moet even tot mezelf komen, dan ga ik piano spelen. Als ik moe ben van het piano spelen, dan zing ik eens een beetje. Dus zo pendel ik tussen die kanten heen en weer. Gewoon puur letterlijk door gewoon te gaan zitten. En zo'n vleugel is ook iets heerlijks om aan te zitten. En gewoon fysiek dat te doen. Dus ja. Wie mag ik als volgende het woord geven? Ja. Hoe bereid je je voor als je een nieuw stuk in gaat studeren? Hoe doe je dat? Dat wisselt. Vaak gewoon doorspelen. Dus hopen dat de muziek er is. Want als het een heel nieuw stuk is, dan is het vooral heel veel e-mails sturen naar de componist. Wanneer krijg ik de muziek nou? Want die zijn nogal eens laat. Maar anders is het gewoon partituur erbij nemen. Tekst goed bekijken en tot me door laten dringen. En dan... ik weet het meestal een paar jaar van tevoren dat ik iets ga doen. Dus dan eigenlijk zo gauw het contract er is of zo gauw ik het weet, ga ik het vast helemaal doorkijken, doorspelen. Dan leg ik het weer weg, kom ik er weer mee terug. Dus ja, op zo'n manier. Ik hoorde u onlangs in Requiem van Fauré, erg mooi. Als u nou in de opera zingt, heb je een heel andere manier van zingen. Kunt u een beetje aangeven, je hoort ook soms mensen bij de Matthäus Passion, die gaan helemaal op een opera manier erin en dat stoort mij op dat moment dan. Ja. Dat doet u natuurlijk niet. Ik hoop het. Nou, het is wel interessant wat u zegt, want in principe voor mij is de manier van zingen niet heel anders. De stijl van de muziek dicteert alleen voor mij wel hoe ik dan zing. Dus of ik met heel veel meer vibrato zing, of dat ik binnen een kleiner volume iets doe. Dus het Requiem van Fauré was dat. Dat vraagt niet om ontzettend expansief stemgebruik. Want dat wil dat stuk niet. Maar het technische stuk, dus hoe sluiten de stembanden, wat doe je met adem en dat soort dingen, dat is hetzelfde. Maar het is gewoon naar smaak en naar stijl je stem inzetten. Ja, Thomas, ik ken eigenlijk geen liedzangers die ook opera zingen. En dan speel je ook nog piano. Dus ja, is prachtig en knap allemaal, maar denk je niet dat je nog beter zou worden als je je zou specialiseren? Het zou kunnen, maar ik denk het eigenlijk niet. Omdat ik gewoon... ik heb zelf ontzettend veel qua voeding naar mezelf toe. Dus muzikale voeding dan. Door die dingen allemaal door elkaar heen te doen. En op het moment, misschien, maar ik zou het niet willen. Dus dan blijf ik maar gewoon op dit niveau.
Als het dan maar moet, ja. Kunt u leven met dat antwoord? Nee, heel goed antwoord. U had ook een vraag. Ja, ik was benieuwd naar wat de taal waarin een stuk staat, wat het doet met je manier van zingen. En of je ook een voorkeur hebt voor zingen in een bepaalde taal. Ja, het doet heel veel, want een taal op zich, hè, denk aan een gedicht, dat is al snel muziek. Zeker als het mooie teksten zijn. En daarin is het Frans heel erg anders dan het Italiaans en het Russisch weer heel erg anders dan het Tsjechisch. Ik heb wel voorkeuren voor talen waar ik liever niet in zing, omdat ik ze dan helemaal niet machtig ben en dat levert me dan heel veel stress op. Dus ik noem het Tsjechisch, dat heb ik weinig gedaan, maar dat was ook zo. Dan stond ik het hele concert alleen maar te denken, ik hoop dat er geen Tsjechen zijn, ik hoop dat er geen Tsjechen zijn. En dat leidt me dan toch wel af. En verder Frans of Italiaans of Engels. Gewoon iedere taal heeft zo zijn eigen muziek. En ik vind dat een uitdaging om te kijken hoe je die zo mooi mogelijk tot zijn recht laat komen ook. En welke voel je het meest op je gemak? Dat weet ik niet zo goed. Nederlands is natuurlijk... Ik zing ook toch veel Nederlands. En de Harry Bannekliedjes of kleinkunstliedjes. Dat is natuurlijk gewoon meteen ongefilterd. En het fijne is, als je dat doet, dan denk je ook... ja, eigenlijk wil je in het Duits of in het Frans ook deze natuurlijkheid ook hebben. Alsof het je spreektaal is. Dus de afwisseling daarin bevalt me het beste. Wat is de meest uitdagende operarol die je hebt gezongen en waarom? Ik heb 1 keer een rol gedaan, dat was in kwartet van een Italiaans componist, Luca Francesconi. En dat was gebaseerd op Les Liaisons Dangereuses, dat was in Berlijn. En dat was echt krankzinnig moeilijke muziek. Gewoon, je kon eigenlijk... Alles was onhandig opgeschreven. Het ging van heel hoog tot heel laag. Als je het goed deed, kon je eigenlijk niet horen waarom je het goed deed en of je het goed deed. Dus dat was echt wel heel erg lastig. En dan hadden we een souffleur die in het kastje zat, maar ook meedirigeerde en inzetten gaf. Want we hadden een dirigent die, als hij vond dat de muziek goed klonk, dan dirigeerde hij eigenlijk niet meer. Dan deed hij zoiets. Dus dan kon je niet alleen niet horen waar je was, maar ook niet zien waar je was. Dat was echt erg ingewikkeld. Hoe bereid je je voor op de achtergrond van de componist en de compositie? En het moment waarop de compositie ontstaan is in het leven van die componist? Ja, veel lezen. Ik heb gelukkig stapels boeken ook verzameld in de tijd toen ik nog geen kinderen had. Dus op de momenten waarop je echt toe komt aan lezen ook nog. Dus heel veel zoeken en heel veel lezen. En daar ben ik gelukkig ook gek op. Internet is een hele goeie, want er staat ook heel erg veel. Maar er staat vooral ook heel erg veel niet. Dus de slechte antiquariaten afstruinen en hopen op obscure boeken over de periodes en de levens van die componisten. En dat is ook het ontzettend leuke. Het zijn allemaal in de klassieke muziek en in de dichtkunst... je kunt eindeloos deurtjes open blijven doen en denken... jeetje, dit was in die tijd, maar toen was Duitsland in oorlog met Frankrijk om die reden. En Oostenrijk zo, maar Schubert zat gewoon zo. Hoe zit dat dan? Dus je kunt een heel erg breed beeld op wat die muziek allemaal is... en waarom die er is vinden, als je gewoon maar nieuwsgierig blijft. Dus zoveel mogelijk schrapen en bij elkaar zoeken. En alles heeft met elkaar te maken. Als je vindt dat het met elkaar te maken heeft, dan is het ook zo. Qua inspiratie. Want verder, op het moment dat ik het sta te doen, dan of een zanger... of ik nou denk aan een bepaald schilderij, dat kun je niet horen. Maar het zorgt er wel voor dat ik het anders zing. Dus alles verzamelen wat je kunt, is mijn devies. Okay. How would you advise a young singer who's got all the ability to earn a living these days in classical music? Well, it's very tricky to define all the ability. Because we have a musical ability, we have a textual ability. And then you need to establish for yourself if you have the ability for the life of being in this profession. And the life of being in this profession is being very long hours alone in a room, in a plane, in a hotel room, in a practice room, without colleagues, or with colleagues you would rather be without, with a conductor, or with a conductor you would like to not have. And those are parts which influence so much how your life will be, and how your days will be, and also how you will experience the price that you pay for doing what you're doing. And of course, anyone also here in this masterclass, or anyone pursuing something like this, probably loves music and loves being in this world, but there's a huge part of it which is where the real stamina and the real challenge lies. And that's not necessarily only in
the minutes you spend on stage. Interesting. Dankjewel. Ja, dankjewel. Thomas Hardiemans. Nou, dankjewel Thomas.